Maar we gaan eerst naar Lisette Wellens, want in de kranten vandaag veel aandacht voor Henk Krol. Ja, groot nieuws natuurlijk. Afgelopen weekend, gisteren eigenlijk, heeft hij bekendgemaakt dat hij opstapt als partijleider van 50+. En op de voorpagina van het AD zien we dan ook een grote foto waarop hij stralend staat, samen met onafhankelijk Kamerlid Femke Merel van Kooten. Ja, samen met haar is hij dus een nieuwe partij begonnen, de Partij voor de Toekomst. En ook meer daarover is te lezen in de Telegraaf. Hij heeft een uitgebreid te woord gestaan. En hij zegt zo onder andere dat hij pas vrijdag een besluit heeft genomen. De belangrijkste aanleiding was het bedrog dat hij voelde toen vrijdag de notulen van een geheime vergadering met afdelingshoofden van 50+ op straat kwamen te liggen. En bovendien bleek uit die notulen ook dat zij eigenlijk een hervorming van de partij niet zagen zitten. En dat was iets wat Henk Krol zelf wel heel graag wilde. Hij vertelde er gisteren voor het eerst over bij WNL op zondag. Een 250.000 mensen hebben mij hun stem gegeven. Die kan ik toch niet in als de steek laten. Als voorman van 50+. Er zullen mensen zijn die zeggen, dit is toch een vorm van zetelroof, meneer Krol. Want u gaat uit de partij waarvoor u in de Tweede Kamer bent die gekozen. Die mensen hebben gestemd voor de dingen waar die ik voor sta. Op 50+. Jazeker. En ik ga ze datgene wat 50+ beloofd heeft, ga ik ze gewoon nakomen. Ja, op dit moment hebben we verbinding met politiek redacteur Marieke Smits. Goedemorgen. Marieke, ja, er komt er dus weer een nieuwe partij bij. Een nog grotere versplintering, zou je eigenlijk kunnen zeggen. Wat betekent dat voor ons politiek landschap? Nou ja, allereerst is dat natuurlijk ook weer niet echt goed voor het beeld wat de politiek heeft voor mensen thuis. Eerst heb je Denk natuurlijk, die ruzie nu de strijd om de macht is begonnen. En ook bij 50+ is dat nu het geval. Henk Krol die de partij verlaat. Dus de ouderen die zullen misschien nu denken van wat betekent dit voor mijn stem? Die hadden nu een hele duidelijke partij waar ze terecht kunnen. En wat betekent dat nu voor hen? Gaat dat straks door Henk Krol ook worden behartigd, die stem van hun? En nu gaat het om de baantjes verdelen. De verkiezingen komen eraan. En opeens is weer die strijd binnen 50+ begonnen. Dus daar zullen zij zich wel druk om maken, denk ik. Ja, heeft 50+ nog wel bestaansrecht nu eigenlijk zo zonder Henk Krol? Hoe gaat het verder met die partij, denk je? Ja, Henk Krol is wel echt het gezicht van de partij. Hij heeft ook het leeuwendeel van de stemmen bij de vorige verkiezingen binnengehaald. De andere twee Kamerleden zijn een stuk minder zichtbaar. De andere drie Kamerleden. Die zijn minder zichtbaar. Dus dat wordt nogal heel lastig voor hun om die 50+ partij zo als nu bij elkaar te houden en het net zo goed te doen bij de volgende verkiezingen. En dan even heel kort, die oud-partijvoorzitter Geert Dales, die is natuurlijk kort geleden opgestapt. Die heeft meegeholpen met het bedenken van deze nieuwe partij, met het oprichten daarvan. Gaat hij zich daar weer bijvoegen, denk je? Hij is nu even nog voorzichtig. Dus ik ben benieuwd. Hij was altijd wel met Henk Krol opgetrokken deze tijd. Het zou zomaar kunnen dat hij straks zoals een duveltje uit een doosje naar voren komt. Bedankt voor de toelichting, Marieke Smits. Ja, meneer Putters, is dit inderdaad iets waar u zich zorgen over maakt? Over die versplintering van het politieke landschap? Zeker nu, misschien wel in deze crisis waarin we in zitten. Nou, waar ik me wel zorgen over maak is dat het steeds ingewikkelder is om tot afspraken te komen en tot samenwerking te komen. Als je dat met heel veel partijen in de Tweede Kamer moet doen. En ja, wat wij bij het Sociaal Cultureel Planbureau al heel lang zien is dat mensen zich eigenlijk ook heel veel zorgen maken over politici die rollenbollend over straat gaan. En dat zint heel veel mensen eigenlijk niet. Nee, wat vind jij daarvan, Bram? Ja, het is een soort... Die 50+ is toch al jaren een soort soap, hè? Het is toch wel... En ja, als je het gisteren ook weer ziet, hoe die dan bij WNL op zondag daar over praat, dan denk je wel van ja, dit is uiteindelijk een partij waar mensen op stemmen. En dat verwoordt toch tot een soort van intern gedoe, denk ik, waar heel veel mensen denken van ja, wat moeten we hiermee? Hè? Wat moeten we hier inderdaad mee? En dan hebben we daarvoor al die ruzie gehad natuurlijk bij Denk. Het is niet per se dat je harmonie uitstraalt dan in de Tweede Kamer. Ja, maar waar het natuurlijk uiteindelijk om gaat, is dat zij opkomen voor een steeds groter wordende groep 50-plussers in Nederland. Die groep die groeit de komende jaren ook. Die willen ook een stem hebben. Dus ja, het gaat wel ergens over. Dat kan natuurlijk ook bij de andere politieke partijen. Maar dat is wel het bestaansrecht van de 50-plus-partij. Dus het gaat wel ergens over. En het gaat dus misschien natuurlijk, als we Henk Krol zo horen over opkomen voor die doelgroep, gaat hij dat in zijn nieuwe partij waarschijnlijk ook weer. Dat is wat hij zegt, maar ja. Ik denk dat zijn collega's dat ook zeggen. Nou ja, dan worden de 50-plussers in ieder geval goed vertegenwoordigd. Er valt iets te kiezen. Ja.